Goedenavond, je kijkt naar Zeeland Nu en de komende minuten praten je bij over het laatste Zeeuwse nieuws. Een 20-jarige man uit Oost-Soeburg is vanmorgen om het leven gekomen bij een ongeluk. Op de Europaweg Noord bij Rittem kwam hij met zijn auto frontaal in botsing met een vrachtwagen. De traumahelikopter werd nog opgeroepen, maar bleek uiteindelijk niet meer nodig te zijn. Het slachtoffer overleed ter plaatse. De vrachtwagenchauffeur werd na het ongeluk aangehouden. Dat is een standaardprocedure bij dodelijke ongelukken, maar hij is inmiddels geen verdachte meer. De straten vullen zich met muziek. Er zijn metershoge praalwagens en overal zijn verklede feestvierders. Carnaval wordt volop gevierd. Op veel plaatsen was er vandaag een optocht, zo ook in Kwadedamme. Met dit jaar als thema... Wij borsten uit ons voegen. Dat is ontstaan nadat we vorig jaar te veel mensen in de grote tent hier hadden. En het wordt steeds groter. En daarom is ons motto, we borsten uit ons voegen. En hoewel het fris was, zo rond de 3 graden, mocht dat de pret niet drukken. Ja, ik vind het hartstikke leuk. Vooral de acts tussendoor, die zijn leuk om te zien. Het is weer gewoon tussendoor, gewoon weer even wat anders. Even uit, alles los. Na de optocht gaat het feest door in de tent. Maar daar heb je vanaf dit jaar wel een toegangsbewijs voor nodig. Vorig jaar was het echt te druk. En dat is net als een Oeteldonk of een Lampengat. En de pikpot is precies hetzelfde. Iedereen wil erbij zijn, maar dat gaat gewoon niet. En dan maak je voor de andere feestvierders niet leuk. Dus daar hebben we nou kaarten gedaan. Als je er niet hebt, ja, kom alsjeblieft niet, want je komt er gewoon niet in. En ook in Zeeuws-Vlaanderen was het een drukte van je welste, zoals hier in Sint-Jansteen. Mocht u vandaag hebben gemist, morgen zijn er ook nog optochten. Weet jij al op wie je gaat stemmen bij de gemeenteraadsverkiezingen op 18 maart? In Middelburg presenteerden politieke partijen zich vandaag op de markt. Dat deden ze allemaal op hun eigen manier. Valentijnsdag vandaag, dus we wilden wat uitdelen. We hebben natuurlijk bloemen meegenomen, want Valentijn kan niet zonder bloemen. En wat is dan niet mooier en gezonder dan mandarijnen? En oranje, de kleur van de LPM. We dachten, dan kopen wij gewoon zelf een bus. En we moeten een beetje opvallen. De VVD heeft vandaag voor de gelegenheid een vuurkorf meegenomen. Probeert u de concurrentie uit te roken? Nee, als je er warmpjes bij wil zitten, dan moet je VVD stemmen. Dat is de metafoor in deze. Nou ja, we proberen een beetje op te vallen. Want daar draait het natuurlijk om in campagnetijd. Maar ook... Ik ga vooral met mensen gesprek aan en ik probeer te kijken of het aansluit bij wat wij belangrijk vinden. We willen graag mensen spreken wat er leeft. We willen informatie ophalen, maar ook onze standpunten uitdragen. Ja, het is natuurlijk heel belangrijk om de gemeenteraadsverkiezingen op zo vroeg mogelijk moment onder de aandacht van onze inwoners te brengen. En mensen toch wel ook proberen te laten stemmen 18 maart. Is het niet op onze partij dan op een andere. Want we zijn allemaal gebaat ook met een zo hoog mogelijke opkomst straks. Daar is nog wel wat werk aan de winkel. Bij de vorige gemeenteraadsverkiezingen ging maar een kleine 55% van de Zeeuwen naar de stembus. Goedemorgen. Kom verder. 9:15 in Overzande. Elke week stopt deze prikbus in 10 dorpen, verspreid over de Bevelanden en Schouwen-Duiveland. In de bus kunnen mensen uit de buurt bloed laten prikken. Een samenwerking die een jaar geleden is gestart tussen Diagnovum en ziekenhuis ADRZ. We willen de patiënten ontzorgen en we willen zorgen dat de diagnostiek snel en goed gebeurt. We willen ook er alles aan doen om te zorgen dat deze voorziening in Zeeland beschikbaar blijft voor patiënten en cliënten. Het scheelt voor mensen echt soms 2 uur aan reistijd en aan tijd op een ochtend. Dus de mensen komen hier binnen. Die zeggen nou 5 minuten en ik sta weer terug thuis. Dus dat maakt het zo fijn. Maar zelfs na een jaar is lang niet iedereen op de hoogte van deze mogelijkheid. Sinds de laatste weken merk ik dat het wat bekender wordt. Zeker op de locatie Hans Weert vanmorgen had ik er 5. En dan echt vanuit de huisarts doorgestuurd of van de specialist. Dus het is ook een beetje mond-op-mond reclame waar we het van moeten hebben. Dat de zorg letterlijk dicht bij huis geleverd wordt is een voordeel. Maar het voorkomt ook eventueel dubbel prikken. We brengen zo meteen het materiaal naar het laboratorium in het ziekenhuis. En eigenlijk staat aan het eind van de middag de uitslag al in mijn ADRZ. En de specialist en de huisarts kunnen onderling zien wat de uitslag is. En dat betekent dus dat een patiënt maar 1 keer hoeft te prikken, terwijl die anders en voor de specialist nog een keer moet prikken, terwijl die net voor de huisarts geprikt heeft. En misschien tot de volgende keer. Yes, doeg! Doeg!
hadden vandaag eerst nog te maken met bewolking, zoals hier in Perenhat. Maar er kwamen vanuit het noorden geleidelijk steeds meer opklaringen en we kregen aardig wat zonneschijn vanmiddag. Het werd erbij vanmiddag maximaal 3 graden, maar door de matige noord- tot noordoostenwind voelde het allemaal wel een stuk kouder aan. Ook vannacht is het helder en koud en rustig met minimumtemperaturen tussen 0 en min 3 graden. En morgen wordt een bewolkte dag en we krijgen vanuit het westen vanaf ongeveer 3 uur in de middag en zondagavond te maken met sneeuwval. Er kan enige tijd matige sneeuw tot natte sneeuw vallen, wat 2 tot 5 centimeter sneeuw zou kunnen opleveren. Tot rond middernacht, want daarna trekt de sneeuw weg naar het oosten en stijgen de temperaturen naar 2 tot 5 graden boven nul. En dus zal de sneeuw dan weer snel gaan smelten. Na het weekend wordt het wisselvallig met regen en buien. Maandag maxima rond 8 graden en daarna liggen de temperaturen rond 5 graden. En tot zover. En ook graag tot zo bij Zeeland de Week met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Mocht je nog iets hebben gemist deze week. Graag tot zo.